opleiding voor medisch pedicuur. En bij Monique Rietkerk leer ik dus de praktijkervaring. In de praktijk behandel ik dus diverse problemen. Dat kan van alles zijn. Eigenlijk ook kindervoeten, oudere voeten, reuma, diabetische voeten met amputaties en zo. Nou, voor de behandeling start ga ik eerst mijn handschoentjes erbij pakken. En dan desinfecteren en dan weer met die urea-creme afsluiten. Ja, gaan we doen. De werkzaamheden zijn eigenlijk heel veel. Vooral als een nieuwe cliënt zeg maar, hier in de praktijk komt. Dan moeten we eerst zorgen dat de cliënt in kaart als het ware wordt gebracht. En wat het doel is van de cliënt, van waar wil hij dus vanaf? We proberen de problemen gelijk op te lossen op dat moment. En we geven een schoenadvies als dat nodig is. Wat ik heel belangrijk vind is de sterilisatie in de medisch pedicure praktijk. Dat is ook een van de belangrijkste onderdelen eigenlijk. Het belangrijkste wat Julea kan leren is meer inzicht krijgen op de probleemvoeten van verschillende ziektes of aandoeningen. Nou, ik zou zeggen, ga verder zo met de ontwikkeling en van jou en prima. En dat we eigenlijk allebei enthousiast zijn over ons vakgebied. En dat we ons willen ontplooien en dat we eigenlijk nooit stil willen staan, toch? Ja, groeien. Groeien. Is heel belangrijk.